beker winnen is voor Heerenveen het mooiste wat er is. Nou, het winnen van de beker is een van de doelstellingen dit jaar. Een van de doelstellingen zelfs? Ja? Ja, ik bedoel, als je een bekertoernooi meedoet, dan denk ik dat je meedoet om te proberen om die te winnen. Ik denk dat dat dit seizoen een van de mooiste dingen is die we kunnen behalen. En we zijn nu al redelijk ver gekomen, dus ja, we kunnen een mooie stap zetten weer. Proef jij al een beetje bekersfeer binnen de club of zeg je van ja, daar krijg ik eigenlijk niet zoveel mee? Nou, ik voel vooral de sfeer binnen het team en dat is wel dat we beseffen dat er gewoon een prijs te halen valt dit seizoen. We hebben natuurlijk een moeilijke loting gehad, maar ja, weet je, beker is toch gewoon altijd een wedstrijd op zich en we gaan gewoon vol voor de winst. De prijs die gepakt is in het verleden, en dat is iets heel groots geweest en je weet gewoon dat dat ook een enorme kleur aan het seizoen kan geven. Zeker ook voor de supporters. Ajax is de beste ploeg van Nederland. Dat moet nog blijken tot het eind van het seizoen. Degene die kampioen wordt is volgens mij het beste, dus dat is nog niet bepaald. Wie denk je dan dat er kampioen wordt? Ja, dat is lastig. Het staat nog allemaal dicht bij elkaar, dus dat is moeilijk te zeggen. Je gaat je er niet over uitspreken. Nee, daar ga ik nog geen uitspraak over doen. Ik zou het mooi vinden als Maud of mijn teamgenoten kampioen worden. Dus dat zou ik mooi vinden, maar het is nog spannend. Dat Heracles benoemen we steeds in het begin van de competitie gelijk heeft gespeeld. Nou, we hebben daar gelijk gespeeld. Nou, dan moet je hem op penalties winnen. Je hoopt dat je dan wel een penalty krijgt. Nee, dan wel ja. Dan kregen we er 5 geloof ik. Sam Lammers mag nog een seizoen bij Heerenveen blijven. Ja, graag. Ja. Ja, dit zijn allemaal vragen die eigenlijk iets te vroeg komen. Ik bedoel, ik heb nu net een goede wedstrijd gespeeld en ik draai een redelijk seizoen met Heerenveen. Maar ik wil gewoon nog een half seizoen me ontwikkelen, nog goed spelen. En dan aan het eind van het seizoen gaan we gesprekken voeren waar dan dit het onderwerp misschien bij zal zijn. Maar dat komt nog te vroeg voor mij, dat weet ik nog niet.